de zonsverduistering. Kunt u zich de vorige keer nog herinneren? Ja, 1999. Ja. 1:15 's middags. Wij zaten pannenkoeken te eten. En het licht viel uit. Ja, een stukje maan over de zon heen. Ja. Met een beetje geluk redden jullie het om het 2 keer ook nog te zien. Of 3 keer in jullie leven. Heb je lang naar uitgekeken? Ja, het was heel vet. Ik zag het langskomen en ik dacht echt, dit wil ik wel echt graag zien. En wie weet in 2080 nog een keer. Nou, we hebben wel al een paar dagen dat we ons hier wel op verheugden, ja, zeker. En zeker met het weer ook nog. Ja. En dan moet dat ding worden klaargemaakt? Ja, die hebben we gewoon meegenomen in de auto, hè. Oké. Wat zo gebeurt, ja, dat is van hem, hè. Ja. Daar heb ik geen verstand van. Maar dat ging maar redelijk snel hoor. Dus van de auto en hier naartoe brengen. En had hem binnen, geloof ik, 1 minuut had hij hem al opgezet. Dus dat viel wel reuze mee, ja. Zonder brilletje, ja, dat zie je niet veel. Er was een ontzettende run op die brilletjes. Je had ze vroeg moeten kopen, hè? Ja, je had er vroeg bij moeten zijn. Ik zag dat veel mensen er gingen. Had ik ook heel veel appjes gekregen van mensen die mee wilden lenen. Maar ja, zoals je ziet, er zijn genoeg mensen hier, maar ook genoeg brilletjes. Yes. Kennelijk had u geen Eclipse brilletje meer gevonden. Nee, wij hebben geen Eclipse bril meer gevonden, maar de buurman die was zo vrij. Hij zei, ik heb nog een lasbril. Ik mag jullie die meegeven en dan kunnen jullie toch heel goed kijken. En dat lukt? Prima, want ik zie hem al van rechtsonder. Komt hij al langzaam voor de zon geschoven, dus perfect. Wat zie je? Ik zie dat de maan langzaam, maar zeker begint te komen. Ja, maar wat is nou leuk aan dit fenomeen? Kunt u dat een beetje op een woord brengen? Ja, maximaal 1 kilometer. Dat is het eigenlijk. Ja, voor mijn dochter vind ik het natuurlijk helemaal geweldig. Natuurlijk, voor haar is het een ultieme genot. En ze mag er maar op blijven. Heeft u het een beetje vastgelegd op camera? Mijn telefoon is leeg. Leuk plekje hier. Ja, heel fijn. We zien alles heel goed, dus ik mag niet klagen. Waarom is dit nou zo bijzonder voor jullie? Ja, de volgende keer als wij het meemaken zijn wij 80. Bijna 80 jaar. Zoiets, ja. Dus ja, je maakt maar een paar keer mee in je leven.